Leuk dat je kijkt naar deze video. Geef een duim omhoog als je denkt dat het leuk is. En veel plezier met kijken. We zijn nu op buitenrit en we gaan nu even naar het Kerkmeer. Dan gaan we nog eens kijken of we naar Broekpolder gaan. Ja, oké. Want we kennen daar de weg niet zo goed. En anders hebben we altijd nog Google Maps. Dat is waar, maar dat is een beetje lastig. Als ik ook nog op paarden en kinderen moet letten. Ik heb nu de GoPro zelf, dus ik zal hem wat vaker aan en uitzetten. Want dan heb je alleen maar de heenweg en niet de terugweg. En dan is het eigenlijk elk ritje hetzelfde. Ja. Vandaag ben ik met Tess. Ja. En Veron en Bel natuurlijk. Ze hebben nogal last van dazen, ondanks dat we enorm gespreid hebben. Zo, ik heb denk ik wel 10 keer bij elkaar ook Bella heen gespreid. Ja, maar toch komen die rotbeestjes nog steeds. Maar goed, we doen het ermee. Fietser, dus Tess gaat ervoor. Zodat de fietser ongehinderd kan passeren, zoals dat heet. Hij zit deze keer wel heel veel prettiger. Dus ik heb minder last van de GoPro. Maar ja, last. Het is nogal zwaar eigenlijk. Het lijkt heel licht. Maar uiteindelijk is een GoPro best zwaar. Maar hij blijft op deze keer wel beter zitten. Dus dat is wel fijn. Ja, dat was ons galopje. Ik vond het echt heel leuk. En nu gaan we stappen, want daar is een paal. En we weten niet wat de paardjes dan doen. En we willen geen ongelukken. Ja. Dus dan doen we even rustig aan. Ja. Veron is braaf vandaag. Ja, ook. Nog even, dan gaat ze het leuk vinden. Ja, wel vind ik wel heel erg leuk. Daar is snel weg en ik wil wel eigenlijk er gewoon langs gaan. Tess, kijk uit het water links van je. Nou, die snelweg aan deze kant is niet zo erg, maar straks hebben we de brug. Maar even kijken of dat gaat of niet. Ja, en dan stap ik al. Ja, precies. Nou, hij heeft wel al vaker dat soort bruggen gedaan. Bel heeft vaker over zulke bruggen gelopen. Ja, met Nicole. Dit is ook een redelijk recht stuk. Als je heel rustig galoppeert, kan je hier ook galopperen. Maar rustig, hè? Zometeen als we de brug overgaan, blijven we achter elkaar lopen. Omdat er verkeer is en verkeer onder ons is. En als er iets gebeurt, dan moet ik af kunnen stappen. En dat gaat niet als ik naast je zit. Want soms doet ze gewoon vervelend. Dan kan ik beter achter je zijn. We gaan hier de weg op, we gaan rechts. Wat je doet, doe je, maar je blijft rustig. En als er iets gebeurt, ben je voor jezelf bezig en laat je Bel gaan, ja? Ja. Verwacht ik zelf eigenlijk niet dat er iets gebeurt, maar ik wil het wel gezegd hebben. Doorstappen, doorstappen, juist. Kijk uit de auto achter je, rustig blijven, ademhalen. Hupsa, goed gedaan. Auto, ontspannen, let op de auto, let op de brug. Doorstappen, je gaat te langzaam. Ze hoeft niet dicht bij de reling. En als je er opzij duwt, doe je het met je benen, niet met je teugels. Let op je voor je. Zometeen komt onder je het verkeer door, Tessa. Blijf jij maar een beetje in het midden stappen. Ze hoeft niet zo ver naar de reling, echt niet. Nu ga je goed opletten. Je kijkt voor je. En je blijft in het midden van de weg. Dus tussen de witte strepen en de hekken en dan in het midden. En nu doorstappen. Flink doorstappen. Je hoeft niet te draven, maar wel doorstappen. Er komt ook nog een auto voor je. En één achter je.
Doorstappen. Het alleen maar voor je. Doorstappen. Opletten. Door. Tessa, let op je. Doorstappen. Maak mij in het midden. Goed zo, keurig. Beloon haar maar, ze doet het braaf. Doorstappen en belonen, ze doet het braaf. Ze doet maar braaf tegen haar snieuwen kloppen. Ja, maar ze doet het hartstikke goed. Dan moet je dat ook wel laten weten. Nee, dat wil ik niet, Tess. Daar zijn we nog niet voor te van de brug af. Nou, met mijn griet ga ik hier links, maar dan moeten we een of ander trappetje op en door bomen heen. Kijk uit, er komt de auto achter je. Ja, ik ken het hier niet zo goed, dus dat maakt het wel lastig. Als we hier naartoe gaan, gaan we hetzelfde pad als we bij de autodagen zijn gelopen en dan kijken we het mee. Ja, nou, ik weet het niet hoor. Ik kan het wel proberen. Nou, ga maar door langs dat ding daar, denk ik. Dan maar even proberen. Ja, dat kan. En dan gaan wij over dat grindachtige ding, niet over het pad. Oh ja, bronstijdpad. Daar zijn we toen inderdaad geweest. Kijk, ik ben daar zo langs, niet even zo. En dan kunnen we zo. Ik denk dat er een hek staat. Ja, of we kunnen die kant op gaan, want daar zijn we gewoon de aanslag. En jij kunt toch gewoon rechtdoor gaan? Zo grappig. Ik ben wel benieuwd. Nou, dat weet ik zo ook niet, dus dat maakt niet uit. Voorlopig gaan we rechtdoor, moet op een gegeven moment rechtsaf en weer rechtsaf. Dus we kunnen nu nog wel rechtdoor. En dan moet je even dat hekje open doen. En open houden. Staat erop. Stippen op de bomen. Natuurgebied. Ja, ga maar. Zo kan ik er niet door. Ja. Sorry. Maakt niet uit. Ik ook foto's aan de kamer. Geeft toch niet? Nee, je moet wachten, Veroon. Ja, dat is goed zo. Als jij het hek open doet, goed zo. Nee. Ik weet niet of ik hem achter me aan wil doen, hoor, maar. Ja, sorry hoor. Oké, kom maar aan. Braaf, goed zo. Oh, dit vind ik grappig. Heb je nog ergens beesten? Oh, nee, kom hier jij. Hoe ver moet ik weer heen? En Bel denkt, sta best hier. Het is een mooie plek om te eten. Ja. Het is mijn etenstijd. Oké. Lukt het? Ja, nu kan er niet meer dan. Spannende paden hier allemaal. En we gaan over de bronstijdpad gaan wij. Archeologisch tijdperk 2000 tot 800 voor Christus. Nou, dan zitten we in het natuurgebied. Okay. Spannend. Leuk ook met die muziek op de achtergrond. Ja. Zo, daar hebben we ook gelopen. Dat is echt heel pijn aan de benen.
Nee, we hebben niet in het natuurgebied gelopen, dat weet ik zeker. Wat zie je? Een koeienvlaai? Kun je daarvan in paniek raken? Serieus. Het is een wilde koeienvlaai, ja. Oh, kijk, een ruiterpad. We zijn hier dan wilde koeien? Ja, ik denk het wel. Oh. Spannend, hè? Wel, als je een koe tegenkomt... Boe! Kijk, dat zijn stokrozen. Die bloemetjes hier met die bolletjes. Dit. Stokrozen noemen ze dat. Deze. Stokrozen. Daar. Deze. Nou, dat zijn beschermende bloemen. En dat zijn een soort roosachtige stokrozen. Zijn dat die rozen? Ja. Oké. Mooi. Nou, volgens mij ben ik met Margriet langs daar gereden. Daar, die plas. En volgens mij stond er toen zo'n beest midden in die plas. Ja. Zijn dat nou honden of koenies of waar zijn het koeien? Ik denk koeien. Oh, het lijkt wel een wilde koe. Jij kan altijd wel koe praten. Boe! Was dat goed? Ja, wilde koeien. Dat is wel grappig. Klaas voor je dood te roon. Allemaal. Wil je er nog meer? Ik zie ze nu niet. Kalfie ook, hè? Kalfie? Nee, gewoon niet een kalfje, nee, een kalfie. Kalfie? Kalfie. Oh, nee, ik ben er toch vijf. Vijf kalfies? Nee, vijf koeën. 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 Oh, nee, wacht. Ik heb een horens. Weet je, horens. Honey, jij hebt grote oren. Boe. Waarom niet? Misschien denken de koeien nee. Nou ja, denk ik niet. Wij ja. Dat als de mensen er langs kunnen lopen, dan kunnen wij er toch ook wel langs, neem ik aan. Zie je, een kalf. Oh nee, dat is een hond. Een hond? Of een kalfie. Oké, nee, joh, het zijn geen honden. Oh, die vindt ze wel spannend. Hoe vindt die van jou het? Ja, maar ik moet de fietsers. Dat is meer. Hallo. Hoi. Ja, maar Tess, lukt het jou? Ik ja, maar ik wil eigenlijk gewoon... Ja, paarden gerend, maar ik weet niet of de paarden ervan gerend. Ja, op zich gaat het wel. Alleen als zij gaat rijden en de fietsen staan er, dan zijn de fietsen straks plat. Dat is het een beetje. Kom maar, oh, ga jij maar, Tess. Nou, wil u ook niet? Kom maar. Goed zo, braaf. Dank u wel. Ook al vind ik die koeien ook eng. Vind jij ze eng? Ja. Ja, ga maar. Stap wel af. Oké. Oké, Pony, ik vind ze ook eng. Kunnen jullie ze samen eng vinden? Wat zo. Ben je ze nou weer kwijt? Loop beest. Kijk, ah, schattig, hè? Ja, die hebben ook een hoop beesten om zich heen zwermen. Kom maar, Bel. Goed zo. Braaf. Die zijn toch wel mooi. Lijkt wel een hele dierentuin hier. Ja. Ik zou alleen die dazen graag niet hier hebben. Ah. Schattig. Hè? Nee? Nou, ik wil het niet dat je ze aait. Dat is het meer. Als ze iets van een ziekte zouden hebben, kan je pony ziek worden. Ja, dat mag. Het is wel leuk dat de jongste en de kleinste hier follow the leader doet, hè? Met een roze shirtje aan. Daarom. Nou, is toch grappig dit? Vind je het spannend, vrouw? Ja, het is een koe. Boe. Oh, dat is een lijf en dat is een grappig dit.
dit, hè? Ja. Gaan we zo meteen rechtsaf. Oké. Hey, Bonnie, je moet ook nog aan de spiraatje lopen. Hey, jonge koeien. Ja. Dan gaan we rechts. Rechts, naar de koeien. Naar de koeien. De koeien. Op het klokbekerpad. Rechts, rechts, rechts. Waar ga je heen? De koffie. Ja. Met rechts. Ja, weet ik. Je neemt zo'n grote boog. Ja, dat is. Kijk, vooral heel veel koeien. Bel vindt het allemaal prima als jij daarnaast loopt. Ik denk dat het allemaal meisjes zijn, Tess. Oh nee, dat is wel echt een stier. Ballen! Ballen. Ballen. Hallo! Wat is dat, een stier? Een stier, ballen. De koe heeft uiers. Nou, ik heb gewoon een stier in een beeld. Maar je wordt helemaal niet gek van rood, alleen van de beweging. Is het nog wat? Wat? Nee, dat weet ik. Dat klopt. Hallo. Ben je er alweer op of loop jij gewoon het hele stuk naar huis? Nee. Wil je opstappen? Ja. Het is wel mooi hier. Ik zag een stuk haar van de koe. En hier heb ik volgens mij echt gelopen hoor. Nee, dat kan niet, want ze zijn het natuurgebied niet in geweest, Tess. Het zou te belastend zijn voor de natuur als jij hier met de hele avond vierdaagse rond gaat hobbelen. Oh, grappig dit. Ja. We hebben die koeien en de stieren op camera staan. Ja. Zullen we het aan papa laten zien? Kijk. Kijk, koe en. En kalfies en stieren. Nee, stieren, kalfies en koeien. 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 Oké, ben je daar binnen? Kijk uit voor de fietsers. Fietser, sorry. Enkel fout. Het is wel mooi hoor. Het is wel een beetje gek met die takken zo midden in het water en die bomen. Ik denk dat dit eerst ook gewoon plat was. Ik weet het niet. Ja, sorry Roon. Mensen zeggen wel dat het... Probeer eens door te stappen, want we gaan echt heel langzaam. Zo zijn we de volgende week nog niet. Mensen die zeggen wel Nederland een beetje droog begint te worden, maar kijk daar dan. Nou, op het moment is het echt droog hoor. Ja, daar is wel veel water. Maar voor Nederlandse begrippen is het echt heel droog momenteel. Vogeltjes hebben er ook heel erg last van. Ja, het droogt gewoon helemaal. Ik heb nu wel een beetje droog. Ja, we gaan ook terug naar huis. Maar die pet is onwijs dik. Wat? Die pet is onwijs dik, is een puffpet. Een puffpet? Even doorstappen als je kan, Tess. Want hoe langzamer we stappen, hoe meer dazen we hebben. Ga maar even een stukje draven. Ik ben helemaal gek van dit gewapper. Ik heb gezien wel, maar we zijn er niet bij. Nou, wat is er aan de hand? De brug? Ja, die brug. Oké. Goed zo, braaf. Nee. En door, kom. En door. En door. Laat mij wel even achter me, hè. Hey, ah, dat mag ook. Bonnie, kom.
Maar moet je wel nu door. Ja, goed zo, keurig. Nou, waar zit die dan, vrouw? Oh, misschien kan je nog een stapje opzij. Ja, ga maar, Tess. Hallo. Doe je tong naar binnen, vrouw. Gaat er een daas op zitten. Nou, probeer maar een stukje te dragen, dan hebben we minder last van al die beestjes. Hè? Waar? Oh. Niet eens gezien. Maar jij bent natuurlijk een stuk kleiner. Ja. Omdat ze zo kunnen volgen hoe zwaar ze zijn en meer van die dingen. Kom maar. Ik weet dat die koeien gezellig zijn, maar... Kom maar door, kom. Zo. Echt ja, maar ik weet niet waar je zit, vrouw. Nou, blijf maar lopen, want je moet daar toch weer een hekje open maken. Oh. Ja, jij hebt die ballen? Ja, die ballen. Ja, daar heb ik een wildrooster. Ja, maar je hebt een hekje ernaast. Heb je hem erom? We moeten echt beter spul hebben tegen dazen. Ja, ik moet naar Italië gaan. Ja, dat neem ik sowieso mee. Ja, ik word niet geprikt, dus op zich werkt het spul wel voor mensen. Oh, ik ben er nooit geprikt bij geweest. Denk ik. Ik ben niet meer bij iedereen bij Je moet eerst er langs lopen, het hek open doen, dat ik er doorheen kan. Alhoewel, ja. Nou ja, kijk maar of ik er door. Doe maar het hek open en dan kijk ik of ik er doorheen kan. Dan moet je wel je pony ernaast zitten. Even omlopen, dat je pony met de neus. Dit gaat niet werken, Tessa. Tessa, luister eens naar me. Ja? Wil je alsjeblieft je pony aan de zijkant bij de boom zetten? En dan het hek open doen? En dan pak je nu het hek dat zij. Juist, juist. Niet zo dichtbij. Juist. Goed zo. Perfect. Kom maar door. Dus door. Kom. Kom maar door. Kom maar door. Braaf. Goed zo. Goed gedaan. Keurig. Oké, kom maar, Tess. Lukt dat? Nee. Ja, ik kan er niet, als ik er afhaal, kom ik er niet meer op. Dat is een beetje het punt. Doe je even het hek dicht? Even het hek helemaal dicht? Ja, ik heb al een idee. En dan loop je even op dat zwarte paaltje heen, dat ze er recht voor staat. En dan moet zij helemaal tegen het hek aan, hier. Juist. En dan schuif je er op. Ja, precies. Ja, en nu trek je haar, hou je met je zijkant, hou je dit. Juist. Goed zo. Juist. Perfect. Goed gedaan. Ja. Pony, pas op. Ik wil niet tegen een brandnetel aankomen. Maakt niet uit. Je hebt toch laarzen aan. Het is een brandnetel. Nee, nou, dat maakt niet uit. Je hebt laarzen aan, Tess. Kom, Pony. Kom. Ik weet dat het hele hoofd van een brandnetel zijn.
tongetjes naar binnen. Kom hier. Ja, goed zo, braaf. Ja, braaf. Gaan we hier rechts. En dit is een heel lang recht pad. En daar kunnen we galopperen, maar ik wil niet hard. Ja, dat zal best. Dan ga je in een rustig galopje. Want er ligt namelijk aan het einde zo meteen ligt er een boomstam. Een foto van maken en ik ga het even naar de gemeente sturen. Het is natuurlijk gewoon ook ontzettend onhandig dit. Klein stukje, niet te lang. Kijk uit voor de takken daar. Ja, stop maar weer. Oeh, stop. Ik moet even kijken, want ik weet niet. Test. Hier blijven, even hier blijven. Volgens mij moeten we zo. Ja, want daar zijn de hockeyvelden. We gaan voor de hockeyvelden terug en dan gaan we zo links. Dus we komen om de hockeyvelden heen, dat maakt ook niet uit. Ga maar voor me, schat. Eén momentje alstublieft. Zo. Alstublieft. Hallo. We zijn vorige keer vergeten om een auto op te nemen. En deze week zijn we ook nog op buitenrit geweest. Het ging wel goed. En uiteindelijk viel ik eraf. Maar dat kunnen jullie voor de rest horen. En nou, jullie kunnen niet zien dat ik eraf val. Maar dat kunnen jullie zien in de weekvlog. Maar toch bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doeg!